Yes, Sophia, I went to Morocco, but not to Casablanca or Agadir. I went to a lot, but not that the side of Morocco. I was married for 10 years with Moroccan from Berkane and was 10 years together with another one from Algerine. Yes. Ja? Oh, daar. Wie was het Oké, dan? nou ja, goed. Het waren er 2. Wie won 20? Nice. Ja, is dat niet echt nog, hè? Oh, hij is weer deze volga, zo schreeuw. Winnen. Volcano, a small city with Ik nothing. geloof dat je eentje mag die. A small city with nothing. Oh, ik ben niks aan het zoeken haasten. Oh. Ja, dat is heel Berkant, a small city with nothing. Yes,